De Surinaamse vechter Ifanildo de Joshua Warrior Metendaf heeft onlangs een Muay Thai wedstrijd gewonnen in de licht zwaar gewichtsklasse. Dit heeft erin geresulteerd dat hij in oktober mag deelnemen aan een wereldtitelgevecht in Thailand. Hij praat over de uitdagingen, maar vooral de dromen die hij wil realiseren. Ifanildo Metendaf is een 26-jarige jongeman. Enige zoon van mijn moeder en mijn vader en de jongste. Ik ben namelijk 9 jaar bezig met de gevechtsport Thai Box. En ik ben sindsdien onverslagen in Suriname en het Caribisch gebied en nu internationaal. De interesse is begonnen toen mijn neef, hij was een kickboxer, Thai boxer in Nederland. En dan kwam hij naar Suriname. En dan toen heb ik hem gezegd van kijk, ik denk dat ik sterk ben. Ik kan jou en je vriendin optillen. Dus toen deed ik dat. En toen zei hij van, hey, Ivo, ik vind je echt sterk. Kijk, hier mijn gloves, hier een broek. Ga join een sportschool. Je moet starten met kickboksen. Vandaar dat het gestart is. Ik had nooit interesse erin. Maar toen hij me dat zei, dacht ik van, hey, laat me toch gaan proberen. En na 3 maanden heb ik mezelf aangesloten bij het team LNG. Het was een periode van transitie in mijn leven. Waarbij meneer Kalis had gevraagd van, kan ik les geven, want ik gaf ook les, personal trainer. En ik zei van, kan ik les geven, kan ik jullie team joinen? En toen zei hij van, ja, hij heeft me de mogelijkheid gegeven om zijn team te joinen. En ook om geld te kunnen maken als vechter, want ik heb mijn school afgemaakt. En dan toen zei ik van, nee, ik ga gewoon gericht voor dit sport, voor dit gevechtsport. En toen, als je ervoor gaat, dan moet je sowieso geen vaste baan hebben en dat soort dingen. Anders ga je niets eruit kunnen halen. Dus dan, toen had hij me aangeraden van oké, dan kan je les geven en dan kan je ook gewoon trainen. En dan, tijdens je dan bezig bent les te geven, ben je ook eigenlijk bezig te trainen. Weet je? En dan ben je bezig te focussen. Je herinnert jezelf aan de technieken en dan, zo was het dan voor mij. Oh, meneer Carlos Eiffel is de eigenaar van Team Eiffel. Team Eiffel en een van de heren, promoters die de meeste, volgens mij, ik denk de meeste galas in Suriname heeft georganiseerd. Hij is gewoon heeft gewoon liefde voor dit sport. Dus vandaar dat hij heel veel galas organiseert en heel veel jongeren probeert te helpen. Om te kunnen presteren op een hoog niveau. Nou, waarom ik me dan niet beperk, is omdat toen ik in Thailand ben gegaan, heb ik een ander vibe daar gezien. Weet je, daar is het gewoon een levensstijl voor ze. Maakt niet uit wat voor gevecht komt, ze houden zich gewoon klaar voor wat dan ook, weet je. En dat was het gewoon een motiverend voor mij. Ik dacht van oké, wat komt. Want laten we zeggen, je zijn je op voor een MMA-partij en dit komt af te vallen. Dus dan heb je verloren om wat ervaring op te doen. En dan moet je dan weer gaan wachten op een partij. Dus de vechters daar, maakt niet uit. Elke maand proberen ze partijtjes binnen te halen. En gewoon trainen als een gek. Nou, ik heb gevochten in mijn gewichtklasse 93 kilo. En ik heb gevochten tegen een Thai, zei hier, van die 51 plus profpartijtjes had en sowieso in ritme is. En ik heb tegen hem kunnen staan na 3 jaar niets hebben gedaan. En ik heb hem kunnen overwinnen. En wat ik heb gewonnen is dat ik in oktober voor een titel mag vechten. Wereldtitel, Thaise wereldtitel, oktober, eind oktober in Thailand. Het was heel erg belangrijk. Reden waarom dat ik daar, ik had geen corner. Het is de eerste keer dat ik zonder mijn trainer was, zonder mensen om me heen die ik ken, jaren ken. En dat was het heel erg zwaar voor me, heel erg zwaar, waarbij ik mezelf echt moest motiveren, dat ik mezelf moest praten van, hey, je moet erin gaan om jezelf te kunnen bewijzen. En dat was het voor mij. Dus het was heel erg belangrijk. Het is mentale overwinning voor mij en ook een overwinning, gewoon fysiek. Dat ik mezelf heb kunnen overwinnen. Waarvoor ik een vrees had, heb ik dat ook kunnen overwinnen. Ik geloof binnen 2 jaren in UFC te kunnen zijn. In de 2 jaren, kort termijn, binnen de 5 jaren, de beste te kunnen zijn in mijn gewichtklasse. En in 10 jaren, en ook een bokswereldtitel binnen te kunnen halen. 10 jaar de beste in mijn gewichtklasse. De beste in mijn gewichtklasse. En ik denk nog steeds onverslagen.
vooral hoe het een individuele sport is. Meestal een groepsport zoals basketbal, voetbal, is het iets gemakkelijker. Gaat het iets gemakkelijker voor ze. Maar een individuele sport is het heel erg moeilijk. Waarbij je zelfs eigenlijk naar sponsors moet gaan zoeken, weet u. En dan heb je ook Dan heb je ook niet van die mensen die in je geloven. Weet je, je wordt geweigerd. Niet iedereen zegt ja, ja. Nee, heb je, ja, kan je krijgen. Maar totdat je zelf kan bewijzen, want dat maakt niet uit wat er gebeurt. Maakt niet uit als ze nee zeggen, ja zeggen. Dat je daar komt en uiteindelijk hebben ze gezien van, hé, deze man is gewoon, hij is serieus. Hij is daar gekomen. En dan nemen ze je iets serieuzer. Dus naarmate je wint, je bewijzen van dat je niets gaat je stoppen. En dan beginnen ze er iets meer in te geloven. Maar voor mij was het hard werken. Hard werken. Gods woord zegt, zoek en gij zult vinden. Klop en het zal open gedaan worden. Bid en u zal ontvangen. Dus dat is wat ik heb gedaan. Ik heb geklopt, ik heb gebeden, ik heb gezocht naar sponsoren. En ik heb sowieso heel wat nee-antwoorden gekregen. Maar ik geloof in dat God voorziet. En hij voorziet in mijn leven. Nou, welke Surinaamse topsporter kijk ik op? Ik kijk op naar Tyron Spong. Reden waarom? Omdat hij is een geweldige vechter. Ik vind hem geweldig. Hij is compleet qua alles. En alles van hem komt hard. En alles van hem is hard. En ik geloof ook dat alles van mijn hart is. Mijn trappen, mijn knieën, mijn stoten. Noem maar op. En ook hij heeft een harde kin. En dat is wat ik ook heb. Van waar ik met de naam de Joshua Warrior kom, is van de gemeente Hosbazuin. Van waar ik ook gemeentelid ben. En we hebben elke zaterdag komen we bij elkaar en we worden dan genoemd de Joshua Warrior Meeting, de X-Zone. Dus vandaar dat ik mijn pastor een keertje vroeg, pastor Milton Velkamp, van ik zoek naar een ringnaam. En toen kwam hij ermee op en zei van Ifanildo, de Joshua Warrior, met een daf. En dat raakte me, de Joshua Warrior, is die strijder in Gods woord, de Joshua Warrior. En dat sprak me aan en ik heb het genomen. Wat ik wil zeggen aan de sporters, de jonge sporters, opkomende sporters die moeite hebben met sponsoren vinden en dat soort dingen, tegenslagen en dat soort dingen, en die opgeven is geen optie. Weet je, God zegt in zijn woord, zoek en gij zult vinden, klop en het zal opengedaan worden, bid en je zal ontvangen. Ik zou zeggen, doe dat, geloof in God en geloof dat hij voor jou een grote toekomst voor je weg heeft gelegd. En dat je gewoon hard ernaar toe moet werken. Zoeken, blijf gaan erachter en het zal sowieso gelukken.